Beste kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Programma over passie. En ik heb iemand met een passie. Welkom. Wie zit er naast me? Hetty Cornelis. En Hetty, wat is jouw passie? Mijn passie is om meer begrip te krijgen voor ADHD. Je wilt meer begrip voor ADHD. Ja, dat klopt. Wat is meer begrip? Meer begrip is dat er tegenwoordig toch steeds vaker wat lacherig over wordt gedaan. Dat is een stuiterbal, die zal wel ADHD hebben. Of het bestaat niet, wordt ook wel gezegd. En ik vind het ontzettend jammer. Want ik heb zelf ADHD en ik ken mensen en kinderen met ADHD. En wij hebben ontzettend veel goede eigenschappen, gelukkig. Maar als je daarmee worstelt, dan is het niet leuk als daar lacherig over gedaan wordt. Of als er wordt gezegd, het bestaat niet. Ja, want het woordje, of ja, de afkorting ADHD, dat wordt vaak vertaald van elke dag druk. Ja, alle dagen heel druk. Ja. Heel druk, vooral dat. Ja. Maar klopt dat eigenlijk ook? Nee, dat klopt niet. Nee, dat klopt zeker niet. De ADHD, de H staat wel voor hyperactiviteit. En dat zie je soms ook wel. Mensen die motorisch heel druk zijn of veel praten, dat kan ik ook als ik wil. Maar dat betekent niet dat je dat alle dagen hebt. Kan ook zo zijn dat die drukte zich naar binnen richt. Dus dan is die hyperactiviteit uit zich niet in het stuiteren of in het druk praten. Maar is vooral in je lijf vindt dat plaats. Wat als gevolg heeft dat je ontzettend stressvol wordt. En dat is heel naar. Ja, je hebt het over heel veel praten. Ja, dat hebben we allemaal wel een beetje, toch? Ja. Er zijn heel veel mensen die heel veel praten. Ja. Ja, dan denk ik wel heel gauw die hebben ADHD. Maar wat zijn nou echt de kenmerken van ADHD? Dat je echt zegt van, nou, dat kan bijna niet anders dat ADHD is. Ja, nou, eigenlijk kun je het zo zien dat een psychologisch onderzoek, die werken vanuit een boek, een DSM-5 heet dat. En daar staan heel veel kenmerken in van mensen. En de kenmerken van ADHD staan er ook in. En als jij heel veel van die kenmerken hebt, dan wordt er eigenlijk een lijntje rond die kenmerken gezet. En dan heb je ADHD. Maar dat betekent niet dat je daarnaast niet nog andere kenmerken hebt. Dus als ik hier zou zeggen, zou ik een rijtje kenmerken opnoemen, dan zou ik de mensen tekort doen. Of ik zou te veel dingen opnoemen. Dus niet iedereen is hetzelfde. Maar natuurlijk zijn er wel een aantal kenmerken is dat mensen zich moeilijk kunnen concentreren, moeite hebben om dingen af te maken, moeite hebben met zich te motiveren voor iets. Of juist het tegenovergestelde, als ze gemotiveerd raken voor iets, dat ze als een speer gaan. Dus dat zijn wel een beetje de algemene kenmerken. Ja, je hebt ervaring, omdat je zelf ADHD hebt. Ja. Wat is nou het verschil met, nou ja, waarschijnlijk heb je al heel lang ADHD. Wat is nou het verschil met vroeger en nu? Is het nou minder geworden of wordt het juist meer of blijft het hetzelfde? Nou, ik weet het nog maar 6 jaar. Dus het is niet zo dat ik echt kan... Ja, ik kan het wel herleiden. Maar eigenlijk werd er bij mij altijd gezegd van... Ja, Hetty is nou eenmaal zo. Dus ik heb gewoon wel geleerd om met mezelf te handelen... en de omgeving met mij te handelen zonder afkorting. En dat is eigenlijk prima. Maar ik liep zelf vast in een aantal dingen... waardoor ik zoiets had van het klopt niet. In mijn hoofd kloppen de dingen niet. Waarom voel ik me het ene moment heel goed... en het andere moment heel slecht. En daarom ben ik op zoek gegaan naar wat is er met mij in de hand. En daar kwam ADHD uit. Dus dat is eigenlijk dat is mijn vorm. En daar zitten die kenmerken in waar ik mee heb leren leven. En dat is eigenlijk wat ik altijd al gedaan heb. Me aanpassen en steeds opnieuw dingen aanleren. Waardoor je gewoon kunt functioneren. Ja, je hebt dus nu die ervaring met ADHD. Daar heb je ook iets mee gedaan. Kun je er iets over vertellen? Ja. Ik ben gezinscoach, dus ik kom in gezinnen thuis om gezinnen te begeleiden. En dat zijn gezinnen vaak met kinderen die vastlopen, of de gezinnen die vastlopen met kinderen die problematisch gedrag hebben. Waaronder kinderen met autisme of kinderen met ADHD. En vanuit die ervaring ontdekte ik dat stukje niet begrijpen van. En uit evaluaties met gezinnen bleek dat ik een hele praktische insteek heb, waardoor mensen het gingen begrijpen en daar heel blij mee waren. Die gaven aan van de manier waarop jij dingen uitlegt, dat is fijn, want daar kunnen we iets mee. Ik heb scholing gehad, lezingen gehad en toen had ik zoiets van, ja, wat ga ik nou doen daarmee? Ik vind het niet moeilijk om over mijn eigen ADHD te praten en om me kwetsbaar op te stellen, dus daar zit het hem niet in, maar
hoe ga ik dat vormgeven? Toen heb ik bedacht om een ervaringsgerichte training op te zetten. Dus een training waar je kunt ervaren wat ADHD is. En ik doe dat met huistuin- en keukenmiddelen, zodat het heel dicht bij de mensen staat, zodat ze het gaan herkennen. Ja, je hebt er ook een aantal meegenomen. Ja, klopt. Daar wil ik eerst naartoe gaan en dan gaan we het even hebben over de bal. Ja, Want ja, waarschijnlijk hebben de mensen de bal al zien liggen. Daar gaan we straks even mee aan de slag. Maar je hebt hier nog op de bank 2 dingen. Daar mag je even iets heel korts over vertellen. Wat het is. ja, dit is een afwasstijltje. Maar er zitten pingpongballetjes in. In mijn training gebruik ik deze pingpongballetjes als de hoeveelheid informatie die in hun hoofd rondgaan. En bij mensen met ADHD is dat vaak heel chaotisch. Dus dat zit allemaal door elkaar. En ik heb een aantal oefeningen bedacht, zodat mensen kunnen ervaren zelf. Mensen in de training krijgen een tijltje. Daar gaan we een aantal dingen mee doen, zodat ze snappen, dus dat is wat er gebeurt. Dus daar staat het tijltje centraal voor. Het is eigenlijk zo, ervaren van de drukte in je hoofd. Ja. Daarvoor gebruik je het tijltje met de pingpongballen. Ja, dat klopt. Dan heb je nog iets. Ja, mijn theelepeltjes. Deze staat voor energie. Door middel van de theelepeltjes doen we een oefening met hoeveel energie heb je per dag. En hoe kom je in de loop van de dag, hoe behoud je je energie? Of hoe laat je, gezien in de loop van de dag, hoe kun je jezelf weer terug opladen? Dus dat is eigenlijk wat ik hiermee uitdruk. Oké, nou dan gaan we naar de bal. Ik pak hem er even bij. Ja, dat wilde je graag. Ja, dat wilde ik wel heel graag eigenlijk. Ik vind het een speciale bal. Het is heel veel kleuren ook. Alleen ja, ik ga niet uitleggen hoe het werkt, want dat kan ik ook niet. Jij wel. Dus Ja. ik geef de bal over Dat is goed. aan jou. En dan mag je even vertellen wat de uitleg van de bal is. Ja, dat is goed. Als we het hebben over ADHD, hebben we het over mensen die of heel ingetogen zijn. Dat zijn de ADD'ers, noemen ze dat over het algemeen. Of mensen die heel extravert zijn, die je ziet stuiteren. Dan heb je de extraverte mensen. En eigenlijk is het de bedoeling dat ieder mens in beweging is in zijn leven. Je moet kunnen bewegen, anders loop je vast. Maar als jij heel vaak te horen krijgt, je doet het niet goed, luister nou toch eens. Waarom concentreer je nou eens? Waarom concentreer je nou niet eens? Dan krijg je dit. Mensen sluiten zich op en gaan vastzitten. Of, wat vaak met jongere kinderen gebeurt, die exploderen. Die gaan op schoolplein, die worden agressief of boos of gaan op een bepaalde manier aandacht vragen. Wat ze eigenlijk ook niet willen, maar die energie moet eruit. Dus dat is eigenlijk wat ik met de bal wil aangeven. En wat is jouw ervaring met de bal? Dus hoe voel jij je? Hoe is jouw gelukkig, bal in beweging? Ja. Oh, dat is een mooie vraag, ja. Nou, momenteel ben ik in beweging. Als ik mezelf zou zien, dan zou ik af en toe toch echt wel dit zijn. Dat uitzicht dan bij mij niet in het stuiteren of het fysieke, zou ik maar zeggen. Maar eigenlijk is het dan zo, dan is het aan de binnenkant van mijn lichaam is het dit. Maar dan krijg ik spanning. En dat zit hem vaak in de leuke en enthousiaste dingen die ik doe, gelukkig. Dus in mijn enthousiasme wil ik wel eens over de top gaan en dan ben ik echt wel zo. Het gevolg daarvan is wel dat ik daarna inklap en dat ik gewoon even een paar dagen mijn gemak moet houden. Dus zo werkt dat bij mij. Mooi. Je bent begonnen met een nieuw project. Dat is ook een nieuw logo. Ja. Lijkt me. En ik zag op het logo zag ik een lamp staan. Waar staat de lamp voor? De lamp staat voor aan en uit. En de spikkeltjes eromheen staan voor prikkels die van buitenaf naar binnen komen. Of van binnenaf naar buiten komen. En de lamp is geel. Die staat aan. Maar waar ik in mijn leven rekening mee moet houden, is dat niet altijd al mijn lampjes aanstaan. En het is ontstaan op een training die ik heb gevolgd bij een hele fijne collega van mij. En daar ging het over hoe je dingen verwerkt in je leven. En toen dacht ik van hetgene wat ik moet verwerken is het feit dat ik ervoor moet zorgen dat mijn lampjes niet allemaal aan kunnen staan. Dus daar heb ik op voorgeborduurd en daar is mijn logo uit ontstaan. Wat staat er bij jou? Aan of uit? Op dit moment staat mijn lampje aan, ja. En wat zou er gebeuren als die uit is?
Nee, dan gebeurt er niet zoveel. Maar mijn lijf bestaat uit 150 lampjes, zal ik maar zeggen. En het is met name zo dat ze niet alle 150 moeten branden. Dus dat ik wel moet incasseren van, ik zet zoveel lampjes aan en dan functioneer ik goed. En dan kan ik er nog wel eens 10 extra aanzetten en dan functioneer ik nog goed en dan word ik enthousiast. Maar dan moet ik ook wel zorgen dat er op tijd ook weer lampjes uitgaan, zodat ik weer tot rust kan komen. Maar als er te weinig lampjes aanstaan, dan raak ik onderprikkeld en dan kan ik me ook heel onrustig doorvoelen. Dus die balans is heel belangrijk. En daar is ook nog vrij weinig over bekend hoe dat dan werkt. Maar je hebt overprikkeling en je hebt onderprikkeling. En het is allebei niet leuk, dus die balans is gewoon ontzettend belangrijk. We hebben het vaak over de hokjes. Ja. Hokje ADHD, hokje ADD. En zo hebben we er nog eigenlijk heel veel. We hebben heel veel hokjes. Wat vind je daar eigenlijk van die hokjes? Ja, ik vind dat lastig, omdat ik liever niemand in een hokje zou willen plaatsen. Ik vind dat iedereen mag zo zijn zoals die is. Wat het voordeel is van de hokjes of van diagnosticeren, is wel dat je denkkaders kunt creëren. En dan gaat het niet om hokjes, maar als ik het heb over een denkkader, zie ik meer flexibiliteit. Nou, ik zou bijna die bal weer pakken, maar dan zie ik meer flexibiliteit in van, goh, wat zijn jouw kenmerken? En dat daar dan elementen van ADHD in zitten, dat is makkelijk. Terzelfde tijd is het ook zo dat we hebben bepaalde wet en regelgeving in Nederland, waardoor je, als je bijvoorbeeld op school vastloopt, heb je extra hulp nodig. En daar zijn financiële middelen voor nodig om die extra hulp in te kunnen kopen. Dat kan alleen maar als er een diagnose is gesteld. Gelukkig is dat wel veel flexibeler geworden tegenwoordig met het passend onderwijs. Maar het is wel zo dat dan een diagnose fijn is. Waar een diagnose ook fijn voor is, ik had het net over het denkkader, dat je dezelfde taal gaat spreken. Omdat we dan vanuit een denkkader autisme of een denkkader ADHD of een denkkader ADD gaan denken met hulpverleners of met de persoon zelf, dat je dezelfde taal gaat spreken. ADHD en autisme, lijkt dat nog een beetje op elkaar? Of is dat juist eigenlijk, kan je dat beter maar van elkaar scheiden? Of lijkt er nou echt heel veel op elkaar? Ja, dat is een hele goeie. Daar wordt ontzettend veel onderzoek naar gedaan. Ik zelf heb daar wel een mening over, maar dat is natuurlijk niet wetenschappelijk bewezen. Dus dat maakt dat ik dat wel lastig vind, maar ik zie ontzettend veel overeenkomsten. Ja. Ik ben onlangs naar een lezing geweest en ook dat ging over autisme en ook vooral over het wetenschappelijke stukje, hoe de hersenen werken. En daar dacht ik heel vaak, dat gaat dus ook over mijn hoofd. Ik voel bijna letterlijk hoe de dingen misgaan in mijn hoofd op het moment dat ik naar die lezing zat te kijken. En toevallig kreeg ik vandaag een mail van een kinderarts die dat ook erkende. Van er is steeds meer informatie of wetenschappelijk bewezen dat er heel veel overeenkomsten zijn. Ja. De toekomst. Dat is ook altijd leuk om naar te kijken. Hoe zie je je eigen toekomst en de toekomst in je werk? Mijn eigen toekomst, daar kijk ik niet zo naar. Ik ben meer iemand die leeft met een paar maanden vooruitkijken. Dat is meer dat impulsieve wat in me zit. Zo van, je weet nooit wat er kan gebeuren of hoe een balletje kan rollen. Wat ik wel ambieer is om mijn missie te volbrengen. En dat is meer begrip voor ADHD. En dat maakt ook dat ik ben begonnen met een training te schrijven en ik wil lezingen gaan geven daarover. Ik wil een stukje van mijn levensverhaal vertellen. Ook omdat ik gemerkt heb in de gezinnen waar ik werk dat mensen dat fijn vinden. Van, die kunnen dat vertalen en denken van, we zijn niet de enige, dus dat is helpend. En daarmee wil ik een breed publiek bereiken om meer begrip te creëren voor ADHD. Ja. Als je nou die lezingen gaat geven, neem vooral die spullen mee. Maar die bal die moet je zeker meenemen, want dat blijft toch mijn favoriet. Die gaat heen en weer. En de ene keer is het dit en de andere keer is het dit. En af en toe gaan we gewoon zo. Nu leg ik hem terug en dan zeg ik, Hetty, dankjewel. Succes verder en wie weet tot de volgende keer. Het is goed, ik vond het superleuk. Beste kijkers, bedankt voor het kijken. Heb je vragen over ADHD? Stel ze. Tot de volgende keer.